kijken? Nee, voor jou?
Waar is die van Gerber? Nee, ja, bij Hoofdwertaal de buurt. Dus Heerlijk. ja, ben heel benieuwd. Leuk. Ja, heel leuk. Ja. Super. Hij moet je echt in bed kunnen.
eventjes helemaal. Als je maar zo kut vindt, slaan dan. Hey, goedemiddag, ik spreek met Joris. Ik was net bij jullie.